Leuk dat u interesse toont in wat wij van HVBM Vastgoed hier in dit prachtige kantoorgebouw Entrada regelmatig organiseren aan inspiratiesessies. Het nieuwe werken is immers hot. Lokale en landelijke overheden zijn er drukdoende mee en iedere zichzelf respecterende onderneming denkt erover na, sterker nog, spreekt er ook over. Ook wij mogen onze gebruikers regelmatig adviseren bij het inrichten van hun nieuwe organisaties. Daarbij ontmoeten we interessante mensen, waarvan we er 3 vanmiddag hebben uitgenodigd. Wat aan de orde is dat we in een overgangsfase zitten, een transitiefase. En de crisis is eigenlijk alleen maar het zichtbaar worden van die transformatiefase, van het ene systeem naar het andere. Dus we zijn over aan het gaan van het tijdperk van de geïndustrialiseerde samenleving naar het tijdperk van, kunnen we kennis, technologie, net hoe je dat noemen wil, kunnen we dat noemen. Ik heb dat Society 3.0 genoemd. Dat staat ook in mijn boek en dat is een nieuwe samenleving. En een van de kenmerken eigenlijk van die samenleving is dat we op een andere manier waarde met elkaar gaan creëren. We komen allemaal uit een tijd dat we gewend zijn om waarde te creëren vanuit denkend en werkend met waardeketens. En we gaan nu over naar waardenetwerken. Het werken met waardenetwerken wordt vooral mogelijk gemaakt door alle ontwikkelingen op sociaal-mediaal gebied en alle technologische ontwikkelingen. En daar gaan we de komende jaren een hoop profijt van hebben voor de mensen die dat zien en daar slim mee omgaan en dat op een goede manier weten in te zetten. En dat betekent eigenlijk dat de rol van iedereen die nu nog zeg maar, iets produceert, iets maakt of een dienst aanbiedt, die gaat ook heel sterk veranderen daarin. En dat betekent eigenlijk dat de uiteindelijke klant in een vroegtijdig stadium al mee wil doen met eigenlijk alles wat je later aan hem of haar gaat leveren. En daar ligt juist de grootste uitdaging. Mijn inbreng en mijn punt voor deze middag gaat zijn het veranderingsvermogen van de mensen in de vastgoedmarkt. Ik wil graag laten zien dat de vastgoedmarkt de laatste jaren sterk is veranderd. En dat naar mijn smaak het grootste probleem in de vastgoedmarkt niet zozeer de leegstand is of wellicht de economie, maar de mensen binnen de vastgoedmarkt. En dat die moeten leren snel in te spelen op de verandering. En het vermogen om dat te kunnen doen is vaak beperkt omdat er menselijke aanleg is om te wachten. En even te kijken of alles weer terugkeert bij het oude. En wat ik graag zou willen zien is dat mensen sneller beginnen met innoveren, met verandering en verbetering. Ik zal een kort uitstapje maken naar andere markten zoals de technologiemarkt. En dan laten zien dat ook witte raven zijn in de vastgoedmarkt waarin al sneller wordt gewerkt met nieuwe concepten. Zoals bijvoorbeeld Citizen M als een hotelketen die kijkt naar hele nieuwe hotelvormen. Maar ook in de woning en ook in de kantorenmarkt met het nieuwe werken zoals hier in Entrada. Dat men sneller moet reageren op hoe de markt is veranderd en wat de nieuwe wensen zijn. Waar ik het vanmiddag met u over ga hebben is wat is nu het nieuwe werken en wat betekent dat nu voor de vastgoed en voor de vastgoedmarkt. Er zijn mensen die zeggen dat heeft enorme gevolgen. Is dat zo? Dus we gaan een aantal voorbeelden samen bekijken van organisaties die het gedaan hebben. We gaan dus naar de grote getallen kijken. Neemt die voorraad in gebruik nu al af? Kunnen we dat bijvoorbeeld nu al zien? En hoe hebben organisaties het georganiseerd? En dat met een aantal voorbeelden kunt u daar misschien wel uw voordeel mee doen. En dat nieuwe werken ga ik wat breder bekijken, ook vanuit mobiliteit en duurzaamheid. En wij noemen dat eigenlijk het groene werken. Dus wat we zeggen, hoe groener uw gebouw, hoe beter de kansen voor de toekomst zijn.